Hey doe, het is weer tijd voor deze en vanzelfs voor check. Check, shock en ontdek. Ja, ze binnen er weer. Hij je hem al in de hoes en hij hem wieten of rerenballen. En luchtjes vanzelfs. Luchtjes, die ben ik vergeten. Nou, die zal ik straks even ophellen. Het is haastvakantie en flint hier rond deze tijd, weet je het nog, wie in alle ijsbaan hier in de crisisvakantie. Hudri die in eigen dorp, dat is dan machtig. De ijsclub van Nijelamer en de Oelersprong beziek je altijd om als eerste de wedstrijd te organiseren. Avond zullen we zien hoe het liep op bij de ijsbaan. Aliet is nog steeds op dat mooie eiland en ik hoop je dat ze een beetje warm houden kunnen. We zorgen in de lemmer hoe ze maar zo min mogelijk energie de winter terugkomen kunnen, krijgt als die beesten bij Aliet op het eiland. En we binnen in de splinternieuwe kamers van Ben op de Antilleflat in Ljouwert. Ik haal even wat lampjes en dan kun je intussen even zien naar het nice van. De verwachting van Joert. Een beste storm in het kust- en watergebied en op het Versloon krijgt onthullen die stormgebied en natuurlijk nog die storm. Vorige week raasde de eerste zwiere storm over Friesland. De boten naar Skilge en Vlieland bleven aan de kant liggen. Wie het net verantwoordde om ze varen te litten? De boot die kent wel aan, dus dat gebeurt een raar ding, maar de meesten zijn hartstikke misselijk en beroerd en dat willen we zijn gasten net aan doen. Dan kiest me beter een eindje over de pier rennen. De berichten van deze week binnen vooral op de jong en in de nachten. Ik werd een soort wien. Inwoners van Dokkum en omkriepen maken haar een botzwargen over het voortbestaan van het ziekenhuis in Dokkum. Een aantal afdelingen van het ziekenhuis dreigen dicht te gaan omdat de kwaliteit net goed genoeg wezen zou. Daardoor moeten mensen verder reizen naar andere ziekenhuizen. Sneeuw weer er een grote protestmars in het sluiten van de afdelingen. Ik ben die in de Romai. In Friesland zijn er 5 ziekenhuizen. In Drachten, Ljouwert, het Jereveen, in Snits en Dokkum dus. De Sionsberg in Dokkum is daar de liedste van. De elephant. Do you remember? Ben van 3 uur krijg je Engelske les. Dat is wel heel betiet. Op de drietalige squal in Friesland krijgt elke nier van groep 1 na Engelse les. De band binnen dan 4 uur. Maar in Drachten op de Montessori-squallen krijgen pjutten van 3 uur al Engels. Ze leren futsies. Red. Ja. Orange. Ja. Yellow. Green, blue, purple, pink. En vestjes. Red, orange, yellow, green, blue, purple, pink. Happy birthday. Verstaan en zelfs praten. Is het wel goed om zo jong al een vreemde taal te leren? De onderzoeken hebben uitgewezen dat hoe jonger kinderen een vreemde taal leren, hoe beter dat is. Wat denk je? Kunnen we de crisisvakantie rijden? Op een marn, op de sletten of op een ijsbaan bij hem in de dorp? Dat zou mooi wezen. Maar er moet er dan hier wat gebeuren, want het lijkt er nog net op. Het is nog alle keer wetter. Zo, daar is de ijsbaan in Nijelamer. En de Oelersprong. En hé, verhip, daar in een man. Just dat. Wat doet die man daar? Nou, ik zou even naar hoe hoog het wetter is. En van de zomer rollen hier dan de kei op. En in jest in november dan is de ijsbaan van Us. En dan zetten wij dus het wetter erop. Us uitgangspunt is dat wij dat wetter lieke hoog krijgen als het dik hier. En dan staat er ongeveer een hele meter wetter op. Een hele meter wetter dus. Als ze in Nijelamer nou slim binnen, litten ze correct wat minder wetter op de baan. Want dan leidt die ekje er dicht. Of net? Ja, dat is zo. Maar daar moet ik net de min op staan. Dit was een tour. Er staat tussen de 30 en de 40 centimeter op. Er zal dus een plekje waar er wel wat meer staat. Maar je kan ook wel zien dat bij de pjellen staat ietsje minder. Nou, hier aan de kant staat wat minder. We draaien nu de schuif weer dicht
Want er staat nu genoeg water op de baan. En, Nou, ik ga hem nou dicht zetten. We gaan straks zien dat er genoeg water op zit. En dan kan ik hem hier afsluiten. En dan kun je maar zien, het water staat hier in de veert, volle heuger als op de ijsbaan. Hier aan de schuif zit een buis. Rint onder de diektro. En nou, als wij die schuif hier zetten, rint het water natuurlijk daarheen. Het rint altijd van heug naar leeg. En als de baan vol is, kunnen wij de buis dichtzetten door die schuif naar beneden te drukken. De ijsbaan van Nijelamer en van de Oelersprong houden gauw. Maar hoe kan dat ijs? hij leidt hier wat op een roemte. En wat in de leidt hier van de Polderdiek. En daardoor wil het hier wel vrij hard vriezen. Als je in het dorp leest, of je leest tussen de bjem, lees je in Leiden en dan komt de kelte zo gauw net. Nou, wij denken eigenlijk dat het komt omdat wij die baan die leidt helemaal vrij. Daar staan helemaal geen bjem omheen. En als je bij de meeste ijsbanen is dat ze heel dicht bij het dorp is of dicht bij de stad. En dan heb je toch die warmtevolle meer. Maar hoe dik moet dat ijs nou eens wezen om een wedstrijd harder te kennen? Even zien. Ja, 3 centimeter. Wij gaan eruit van 5 centimeter. Bij het 1 keer op jou een hele centimeter in. Dat is goed beteerd omdat we op jong hudden in toen koer dat. Deze baan voor u is 5 centimeter ongeveer. Als het een nacht goed vriest en voor de komende dagen ekfroost voorspeld wordt, komt het bestuur bij elkaar. Een belangrijke vergadering. Ja, wat zei Piet? Nou ja, de eerste dagen liep het net zo gek. En voor de komende nacht nog net zo vol, maar de nachten daarna zult er aardig inbakken. Ja. Dus. En dan waren er 2 nachten knap. Heb je Piet Paulus maar nou gehoord van man? Nee, ik niet, joh. Als we allemaal gelijk het weer hadden, dan is het misschien wat makkelijker. Maar... Ik weet niet hoor. Ik weet niet. En dan is het maar krekt waters eerste de wedstrijd onmeld. Best spannend, want het besluit wordt naam als het ijs nog net hard. De eerste dan, is goed. En dan de hele gok, maar... Ja. Maar waarom is het nou zo belangrijk om die eerste wedstrijd te houden? Ja, ach, het is een uitdaging. Ja. En we vinden altijd, we willen natuur is ik promoten. Maar dan staat alles in de belangstelling. En voor u is het eigenlijk, nou wij zijn net meer zo snel op rijdens. Dus voor u is het eigenlijk ook een soort wedstrijd winnen van, ja. En we zitten in het bestuur met een paar man die heel fanatiek zijn. Dat ben echt een winnerstype. En die willen het dan maar op zijn manier winnen. Wat kan er nou misgaan? Waar trof de wedstrijd net terug in kan? Ten eerste natuurlijk het waar kunnen omslaan. Dan maar wat aflassen, dan kent het net. Of een protte snieën. Als het te volle snie opleidt, dan krijgen we het er net ouw en dan maken we het ook aflassen. Nou ja, dan hebben we, hier zul je dan aan de andere kant de zwaan. Als die erin zit als het vriest, dan hebben we dus een wak. Ja, dan kun je ook net rieden. En waar zal nou deze winter de eerste wedstrijd organiseren? Nou, ik ga er gewoon vanuit dat wij dat doen. Nou ja, de eerste wie de baan het sterkst is. Makkelijk genoeg. Hoeven we net over te praten. Maar daar beginnen het nog ik, ja. Heus wel. Harre gatskes. Het zit ook al je in de tiers. Het is ook al jaren hetzelfde. Maar ja, het jouwt wel mooi lucht in december. Maar het kost ik weer een soort stroom. Energie en nog eens energie. Dat is ik het enige waar de groepen 7 en 8 van OBS de tweespan ontdek ik in Utelemmer. Maar ze binnen ik een van de 6 kwallen die het mij docht on een wedstrijd. Wat de meeste energie bespaart, die wint het. 12 verslaghouders van de squallen liet u zien wat ze daar al even doggen. Energieke scholen! Wakker worden! Wij zijn Joet in tweespan en wij laten hem zien wat wij doen met ons energieproject. We laten nou een stukje van de squadden zien. Energieke scholen doen de Spaarland shake. We gaan nu naar groep 4 staan. Daar zit de directeur ik. Ik ga hem een paar vragen stellen. Ze doe ik nog een presentatie. Energieke scholenmeter is nog groen. Welk apparaat verbruikt het meeste energie? Ik denk onze digiborden. Er zitten hele felle lampen in, hele grote lampen in. En die moeten we zoveel mogelijk uitzetten. En waarom is het zo belangrijk dat we energie besparen? Ja,
allerbelangrijkste is eigenlijk voor jullie, voor de kinderen. Want we moeten zuinig zijn met onze energie. Die is niet onbeperkt. En voor onze school is het heel belangrijk, omdat al het geld wat we aan gas uitgeven, aan elektra, dat kunnen we niet aan onderwijs besteden. Dus wij willen heel graag zo min mogelijk geld uitgeven aan verwarming en stroom, zodat we zoveel mogelijk aan leuke dingen voor de kinderen kunnen doen. Mijn chique school, een warme truien break. En nu gaan we naar het energieteam dwan. En Sjem, wat zij in dwan aan het besparen voor uw skellen. CO2 in de klas maakt je duf. Goh, wat is het hier warm. Met die kachel net wat zachter. Zorg voor frisse lucht, anders word je suf. Hij zit dan heel zacht, maar op 12 graden. En wat heb je hem nou al dien? We hebben kraan hebben we gerepareerd, zodat we minder wettig verbruiken. En we hebben de bewegingssensoren bij de lichten, de lichten die gaan sneller uit. Maar straks komt de crisis eraan en dan komen al dat verlichting wel. Wat ga je hem daar dan aan doen? We hingen minder lachtjes op. Energie is belangrijk, dus moest het net verspillen. Daarom hebben we hier wat tips, zoals het net kan verspillen. Zorg voor goed onderhoud, want ze kan wel de kachel aanzetten, maar ze kan zo weer terug door de ramen of door de muren en zo weer naar buiten. Dus dan stookt voor niks. Wat wil je gaan doen om energie te besparen? Nou, ik wil gewoon dat echt heel goed op gaan letten op het energie en dat alles gewoon heel goed uit moet. Energieke school kan energie besparen. Hey juf, lucht uit! Oh ja. Julian, papiertje. Helemaal 14. Wat uit dan? Ja, hij is helemaal gelijk, weet je? Ze besparen weer tenminste wat meer. Ja, ik ben het helemaal niet eens. Wat zijn jullie aan het maken? Oh, we zijn een muurkrant aan het maken. En waarom? Omdat er staan allemaal dingen hoe de school energie kan besparen. En dan kunnen mensen dat ook lezen, hoe ze thuis energie kunnen besparen. En dat is ook goed voor het milieu. In februari zullen we zien dat OBS de tweespan de lucht vaker nog u in had en de kachel zachter zetten had, want dan wordt de winnaar bekend maken. En Aliet, die op dat mooie eiland dat Schiemels aangiet, die is... Hallo, hey. Reinoud. Ik zoek deze week ijs op ziek naar spin. Maar ja, ik ben hier op het wat bij Skier en je bent hier een dalje spin. Maar we orenbissen niet eens familie binnen van spin, want die binnen namelijk ek ongewerveld. En wat dat is, dat ga ik nou vregen. Hallo. Hoi. Wat heb je daar? Ik heb een klein krabbetje. Oh echt ja. een mini krabbetje, kijk daar. En dit is een ongewerveld dier? Ja, dit is een ongewerveld dier. Wat? Hij heeft geen ruggengraat. Geen rug, dat is ongewerveld, dat een dier geen ruggengraat heeft. Ja. Wij hebben een ruggengraat, we kunnen ook rugpijn krijgen, maar dat kan een krab niet. Die heeft geen ruggengraat. Maar hoe kan dat nou? Valt een krab dan niet uit elkaar? Hij is heel stevig, hij heeft een heel hard pantser. Ja. Wat is dat pantser dan? Nou, wij hebben een skelet onder onze huid. Maar een krab die heeft zijn skelet aan de buitenkant, als een soort harnas. Dat pantser, dat is een skelet? Dat is zijn skelet. Aan de binnenkant is hij vrij slijmerig. Hij is van binnen helemaal slijmerig. Ja. Maar is dat niet heel onhandig? Want hoe beweegt hij dan? Als ik van buiten een skelet zou hebben, nou dan kom ik niet ver meer. Hij heeft wel een heleboel spieren. En met die spieren kan hij zijn poten aansturen. Dus zijn poten, er zitten scharnieren tussen. En die kan hij gewoon zo bewegen. Maar ja, hij heeft heel veel spieren van binnen. Dus dat maakt niks uit, ongewerveld of gewerveld, je kan net zo goed bewegen? Je kan net zo goed bewegen. En wat is dit voor dier? Dit is een garnaal. Oh ja. Hij ziet er heel anders uit dan als je hem op je bord hebt liggen. Hè? Dan is het zo'n roze kronkeltje. Ja. Hij is grijs nu. Hij is grijs nou. Ja, ze worden pas roze als je ze in de pan doet. En heeft die garnaal eenzelfde soort pantser als die krab? Ja, die heeft hetzelfde soort pantser als de krab. Ook de garnaal is best wel hard van buiten. En van binnen dus helemaal slijmerig? Ja, nou ja, spieren, maar redelijk slijmerig, ja. Maar dat klopt ook wel, want als je garnalen eet, dan moet je ze eerst pellen. Ja. En wat is nou het grote voordeel voor een dier om zo'n pantser te hebben? Nou, zowel de garnaal als de krab die hebben ontzettend veel vijanden.
Er zijn een heleboel vogels die ze op willen eten. Maar bijvoorbeeld een garnaal, die kan ook weer opgegeten worden door de krab. En als ze met 1 pik meteen dood zouden zijn, ja, dat is niet handig. Dus daarom moeten ze zich heel goed kunnen verdedigen. En dat verdedigen, dat doen ze dus door een heel harnas om zich heen te hebben. Een beetje zoals ridders. Ja. Als die gaan vechten, dan doen ze ook een heel harnas aan. Zodat ze wat minder snel gewond raken. Maar als ik denk aan dieren, dan denk ik als eerste aan een hond, een kat, een koe. Eigenlijk allemaal beesten die skeletten hebben van binnen. Maar er zijn heel veel ongewervelde dieren, toch? Ja, eigenlijk zijn de gewervelde dieren in de minderheid. Bijna alle beesten op aarde die staan ongewerveld. Echt waar? Ja, nou ja, je had het over spinnen. Spinnen zijn ongewerveld. Maar je hebt ook een heleboel insecten. Vliegen, mieren, wespen, vlinders. Allemaal ongewerveld? Er zit de hele wereld vol mee. En nou, ik heb ook nog slakken meegenomen, aardiekruiken. En hoe kan hij nou lopen? Hij heeft een heleboel spieren. En met die spieren kan hij zich langzaamaan voortbewegen. Hij heeft een soort slijmerig laagje wat hij eerst op de ondergrond neerlegt, zodat hij niet beschadigt. Ja, dat zie je ook altijd. Als een slak ergens langs gekomen is, zie je zo'n spoor. Ja, dan zie je zo'n slakkenspoor. Ja, ook als je hem op je hand hebt, dan is het hartstikke smerig. Ja, verder door die spieren een beetje samen te trekken, kan hij heel langzaam voortbewegen. Maar ja, het gaat natuurlijk veel minder snel dan als je pootjes hebt. Ja, het is een slakkengangetje. Het is een slakkengangetje, ja. En zullen we ze maar weer terugbrengen waar ze thuis horen? Ja, lijkt me wel het beste. Er staat flink wat wind en nou, ze hebben het duidelijk koud. En op het water hebben ze allemaal plekjes om zich te verstoppen. Ze kunnen diep de modder in, daar is het wat warmer. Het water, daar is het wat warmer. Dus ik ga ze heel snel terugbrengen. Goed plan. Nou Reinoud, hier valt zoveel te ontdekken op skiën. Ik denk dat ik je blauw in de Christvakantie. En die zorg ik in januari. Tot dan, hè. Doeg! Oké, Aniet. Goeie vakantie. Hallo. Als je spinnen met 3 gevild, dan dochter dit. Nou, ik schrok er wel van je, maar het is dan net een echte spin? Nee, het is geen echte spin. Het is een robotspin van een Sydney Tunnel webspin. En die zien we in de mei hier bij onze tentoonstelling, de spinnententoonstelling in het museum. Waar komt die Sydney Tunnel webspin eigenlijk bij? Het klinkt wel heel Australisch. Ja, die spin komt inderdaad in Australië voor, in de buurt van Sydney. En daar leeft hij in de tuin van Meesken. Hij is krijgt een beetje groter dan de spin die wij hier in Nederland vaak in de huis hebben. En waarom heet er de tunnel webspin? Nou, deze spin die maakt het grotten eigenlijk onder de grond of tunnels. En hij graaft dan een tunnel onder in de grond. En hij spint er al je tritjes bij en die komen ik een beetje boven de grond uit. En als er dan een lietse insect bijvoorbeeld iets aan het tritje komt, komt die spin naar boven en dan pakt hij die insecten. En komt deze spin in heel Sydney en omkrieken voor? Ja, die komt in Sydney en omkrieken komt die voor in de tuin van Meesken. En de vrouwtjes zijn eigenlijk net zo gevaarlijk. Die bloeien eigenlijk altijd in de tunnel. Maar die mansjes die gaan dan op zoek naar vrouwtjes. En dan rennen ze dus door de tuin van de meesken. En dan worden de meesken wel eens bieten. En kun je deelgaan aan het gif? Ja, als dat bieten we door zo'n spin, kun je inderdaad deelgaan aan het gif. Maar het Sint-Wurg is het gelukkig geen gif. Maar ik denk toch maar gauw voet wezen, hè, als het agressief wordt. Nou, voor deze spin hoeven we net bang te wezen. Dit is de robotspin, dus dit is net gevaarlijk. Check, show en ontdek! Weet je het nog? 23 mei start de Summer in de galerij van de Antilleflat in Ljouwertien. Alle bewoners moesten eruit en na een paar dagen hotel gingen ze naar een tijdelijke wenning. Kimberly wie een van haar en met haar man verhuizen ze naar Lekkem. Orende weekendje kwamen ze weer om. Het wie nog tjuster doet de verhuizers in Lekkem aankomen. En het is een hele protte werk om alles in te laden en letter weer uit te laden. Maar Kimberly is blij dat ze weer om is in haar vertrouwde huis. Gewoon omdat ik dan ook weer de vriendinnen zo zie van mezelf die hier wonen. Alleen er is 1 vriend die niet terugkomt. Oh nee, 2. En ja, het was in het begin wel spannend om gewoon niet terug te komen. Ik was bang dat het weer eens een keer zou gebeuren of zo. Maar ik voel me nu wel wat veiliger. En nu is het wachten op de verhuizers die het mij al haar kwot onderwijs binnen. Gelukkig binnen haar huisdieren er al. Ik heb een kat, ik heb een hond en ik heb 2 ratten. Het bed zet ik dan naast de deur. En dan zet ik de tv gewoon weer bij het raam. En ja, andere spullen heb ik niet echt behalve speelgoed.
De voetballers zijn haast mijn winterstop, dus het is tijd van wat oors. Het is tijd van mijn favoriete sport. Ik ben Wietse, ik snowboard nog 4 jaar hier en ik doe de noosrol. Ik had nog even 2 berichten van hem. Op basisschool uit Twaaspond in te Kappelen hielden ze vorige week een feestje. Ze vierden dat ze daar 3 jaar lang al een tweetalige school binnen. Op een tweetalige school leren de band Nederlands, Fries en Engels. En daarom kregen ze een vlaggen. De burgemeester kwam speciaal op de school om de nieuwe vlaggen omheen te hijsen. Oranje weer het Wereldlichtjesdag. Op deze 2e december werden overal in de wereld luchtjes ondersteunen van band die het stonden binnen. Ek in Drachten kwamen zo'n 80 mensen om een kerstje te branden. Eén voor één waren de namen van de band voorlezen en waren de band terug een moment van stilte betocht. Dit weer alweer van 2011. Wij nemen krek als je hem even vakantie, maar tak om hier ben we er weer. Wat je nog wel even in de wang kunnen is zorg op check.hives.nl. Want er zit nog steeds die poll op over die masters en die juffrouws. Goeie kriesdagen, net te volle eten en voorzichtig met vuurwerk. Merry Christmas! Ho, ho, ho! Check, shot en ontdek! وعلى هذا هذا على عم نشوف الثلج عم تبعد. من عن الشخص اللي غاب. شوف الثلج عم تبعد. وبوب